Goedemiddag. Goedemorgen. Mogen we even sturen? Kom binnen. Eens even kijken. Welke les is dit? Grieks. Grieks. Waar gaat het over? Over Herodotus. Over? Herodotus. En wie is dat? Dat is een Griekse geschiedschrijver. Nou, mooi. Jongens, welke les is dit? Wat is dit voor een vak? Wiskunde. Wat? Geschiedenis, wiskunde, ik hoor van alles. Wat is het nou? Geschiedenis. Dus is eigenlijk de vraag, ook aan alle leerlingen van het Sint Maartenscollege, om morgen of maandag allemaal 1 of meerdere houdbare producten mee te nemen. Doen jullie mee? Ja. Allemaal? Alle klassen langsgaan, daar gaat er veel tijd in zitten. En dus gaan we op zoek naar de microfoon van het Sint Maartenscollege. Om alle leerlingen tegelijk aan te spreken. Hier? Ah, oké. Mijn naam is Bas. Ik ben van L1 en ik kom voor de actie L1 Samen voor de Voedselbank. Neem lang houdbare producten mee naar het Sint Maartenscollege. Je kunt het inleveren in lokaal V2. Jullie zijn met ongeveer 1000 mensen bij elkaar. Dus laten we met elkaar afspreken dat we minimaal 1000 producten ophalen. Doe mee, kijk in de keukenkastjes. Dit was de officiële mededeling. En voor nu weer terug opletten. En laat die leraar met rust.